Ruim 400 jaar geleden bestond de Beemster nog niet. Er was alleen een groot meer. Omdat Amsterdam een belangrijke stad werd en daardoor veel inwoners kreeg, was meer goede landbouwgrond voor voedsel nodig. Daarom investeerden rijke kooplieden in het plan om het meer droog te maken. Jan Adriaensz Leegwater uit de Rijp kreeg de opdracht om toezicht te houden op het gehele project. Er werd een ringvaart om het meer gegraven en een stevige dijk gebouwd. Met behulp van 43 molens is het meer droog gemalen en in 1612 viel het droog. Het nieuwe land werd ingedeeld in allemaal vierkanten. Duizenden arbeiders konden beginnen aan de volgende grote klus: het aanleggen van wegen en het graven van de sloten. Nu zijn alle molens verdwenen en vervangen door 2 elektrische gemalen. Die zorgen ervoor dat we nog steeds droge voeten houden. Het idee om het Beemstermeer droog te maken was heel slim bedacht. Het was de tijd zo ver vooruit dat het nu nog steeds op deze manier wordt gebruikt. Daarom kunnen we hier op 3,5 meter onder zeeniveau gewoon wonen, naar school gaan en buiten spelen. Historisch waanzinnig natuurlijk.